grote, mooie, prestigieuze prijs kwam er vanuit dit huis naar Maastricht. De prijs voor de Europese burger. Daar gaan we het vandaag over hebben vanuit het Europees Parlement in Brussel. Van harte welkom. En u ziet, we zijn hier met de leerlingen van 5 en 6 VWO van Groenewald in Stijn. En we zijn ook heel erg blij met Jeroen Leenaars. Die glimt nog altijd van trots na het uitreiken van die prijs voor de Europese burger. Verder heel blij met Catharine Rinsema. Zij nam de portefeuille over van Liesje Schijnemacher. Nu minister Catharine zit er voor de VVD. En Ria Katz is er weggeslopen bij de Europese top die 800 meter verderop hier geldt. Volop in de actualiteit dus vandaag. Avondgasten Europa. Van harte welkom dus hier in Brussel, waar iedereen nog een beetje in de ban is. Een beetje in shock ook van die aanslag van een aantal weken geleden, waarbij die Zweedse voetbalsupporters om het leven kwamen. Daar gaan we het zo dadelijk over hebben. Maar eerst dus het bezoek van de leerlingen uit Stijn, uit de westelijke mijnstreek, die hier waren. Rondleiding hebben gekregen door het Europees Parlement. Ook al een maand lang met Europa bezig zijn. Quinn, van harte welkom, want jullie waren in het parlement. Jullie mochten ook nog in de stoeltjes. Wat is er allemaal gebeurd? Ja, wat mij daar toch wel het meeste opviel was denk ik onze Engelsdocent. Want die, bij binnenkomst ging die had hij gelijk haar plekje gevonden. Want ze ging gelijk op de stoel van de voorzitter zitten. Dus dat was wel erg grappig. Ja, dus er werd nu een keer echt goed geluisterd naar daarop. Ja, precies. Ik bedoel, normaal wisselt dat altijd wel een beetje. Mogen we eigenlijk niet zeggen. Maar, nee, maar dit keer dat was heel leuk. Ja, daar gaan we het zo dadelijk over hebben. Maar jullie zijn hier, dat is heel erg mooi. Hè? Want ja, Europa, je wil het toch een beetje ook op het netvlies krijgen van de jongere generaties. En daarbij past ook de prijs voor de Europese burger. Want die gaat naar Maastricht voor een mooi initiatief. Waar de prijs uitgereikt werd door Jeroen Leenaars. Ik denk voornamelijk ook de verschillende perspectieven die erbij komen kijken. Vooral ook met de watersnoodramp in Limburg die toen de tijd was. Die ook niet alleen in Limburg was, maar ook in België en in Duitsland in verschillende regio's. Dus om toch die perspectieven van andere leerlingen ook te krijgen en hoe zij erover nadenken en waar zij tegenaan kampen, is toch wel heel confronterend om ook mee te krijgen op een manier, maar ook heel goed en het is heel bewustwordend. Dat debat hebben wij gebruikt als, in het Duits zeg je Auftaktveranstaltung. Dus om de leerlingen een beetje op dreef te helpen in het thema, te laten onderduiken enzovoort. Dus het was eigenlijk een soort van start. Uiteindelijk die paar kilometer tussen hier en net over de grens, dat is niks als je het hebt over klimaat of over de problemen die daarmee geassocieerd zijn. Dus daar zaten veel overeenkomsten in. Maar de regels zijn dan heel anders. Ja, maar uiteindelijk het probleem blijft hetzelfde. Dus er zal toch een oplossing gezamenlijk gezocht moeten worden. Want het water kent ook geen grenzen. Over de loop van eigenlijk die aantal dagen, het debat, de documentaire die daarna wordt gemaakt, leer je elkaar eigenlijk kennen en de samenwerking gaat steeds makkelijker. En ja, zoiets moois komt eruit. Ja, wat was voor prijs? Waar hebben ze dat aan verdiend? Nou, de prijs van de Europese burger dat bestaat sinds 2008 en het is een manier vanuit het Europees Parlement om bijzondere projecten in de lidstaten van Europa in het zonnetje te zetten. Dus met name prijzen of organisaties, activiteiten die een grensoverschrijdende meerwaarde bieden. Hier werd een jongere klimaatpanel georganiseerd met scholieren uit Nederland, Duitsland en België, die allemaal in Maastricht bij elkaar kwamen om met elkaar te praten over klimaat en hoe daar de toekomst mee aan te gaan. Het is schitterend. Meer dan 2000 projecten zijn genomineerd dit jaar. Er wordt per lidstaat maar 1 of 2 kandidaten die daadwerkelijk de prijs krijgen. Dus het is echt een fantastische beloning voor het goede werk wat deze mensen gedaan hebben. En juist elkaar leren kennen over grenzen heen, dat zal uiteindelijk de toekomstige generatie van Europa maken. En daarom zijn dit soort projecten zo fantastisch. Ja, er zijn natuurlijk ook jongeren die hebben meegemaakt dat bijvoorbeeld kerkraden op het stroomnet willen in Herzogenrath, want daar staat een heel groot zonnepark. Of die weten dat in Lützerath in Duitsland flink in de kolenmijn gewerkt moet worden, omdat Duitsland gestopt is met de kerncentrales. Ja. Met die effecten die over de grens gaan, zo'n besef, komt dat dan ook nog bij jullie tussen de oren? Ja, maar zeker. Het is juist mooi als je met scholieren praat, met jonge mensen
die maken zich soms over hele andere dingen zorgen dan waar volwassenen die we hier ook spreken zich zorgen over maken. En in de afgelopen jaren hebben we ook heel veel scholieren ontvangen hier in het Europees Parlement. En heel vaak komen ze terug op 2 thema's. Klimaat, duurzaamheid is heel belangrijk voor de meeste mensen die we spreken. En grensoverschrijdende uitwisseling. Leren van elkaar, de kans krijgen om via straks misschien Erasmus of wat voor programma's ook andere culturen in Europa te leren kennen, over grenzen heen leren denken. En juist het feit dat jongeren zo makkelijk over grenzen heen kunnen denken, daar moeten wij weer hier wat van leren. In plaats van altijd maar aan onze eigen nationale grenzen vasthouden. Ja, en het is misschien inderdaad wel treffend dat juist Stijn hier zit. Bijna het smalste stukje van Nederland. Ja. Ria Katz, je kent eigenlijk dat palet van prijzen heel erg goed. Wat stelt dat nu voor, de prijs van die Europese burger? Om eerlijk te zijn had ik voordat deze uitzending was er nog nooit van gehoord. Er zijn heel veel Europese prijzen. En vorige week was bijvoorbeeld nog de Sakharovprijs uitgereikt aan het vermoorde Iraanse meisje van wie de haarlok was te zien. Deze had ik even gemist, maar gefeliciteerd Ja, weer iets geleerd. Maastricht. Ja, precies. Inderdaad. We gaan naar de mensen aan tafel, of tenminste in het publiek. Want jullie hebben eigenlijk een weekje lang al, Gilles, en dan ga ik naar jou toe, goed gestudeerd op onder andere de vragen die aan de mensen hier aan tafel zou willen stellen. Het ging onder andere over klimaat. Ik was even bij jullie in de klas. Dat speelde daar wel. Een aantal Europese onderwerpen kwam voorbij. Welke vraag heb je voor dames en heren aan tafel? Ja, het gaat natuurlijk heel veel over klimaatverandering, ook op sociale media. En waar jongeren voornamelijk hun informatie vandaan halen. En mijn vraag is eigenlijk, wat doet de Europese Unie eraan om deze sociale media-platformen in goede banen te leiden? Ja, dan ga je naar Catharina Rinsema, want die is actief op dat front, in dat dossier. Past het trouwens wel bij de VVD om dat een beetje te reguleren? Ja, ik denk dat het heel erg belangrijk is dat we ons realiseren dat het internet echt een fantastische uitvinding is. Niemand kan zonder internet, ik zelf ook niet. Maar het internet is nooit ontworpen voor kinderen en ook niet voor jongeren. Dus ik denk dat het heel erg belangrijk is dat we goed op zoek gaan naar een plek waar je informatie kan vinden, waar je jezelf kan ontwikkelen, waar je kan leren, maar tegelijkertijd waar je ook wel een beetje beschermd wordt. Dus ik ben bezig geweest met wetgeving die voor jongeren en voor iedereen eigenlijk onder de 18 jaar ervoor moet zorgen dat als zij op TikTok zitten of op Instagram en mensen proberen hen te groomen of proberen naaktfoto's te sturen. Dat Wat is groomen? Groomen is dat je probeert iemand te lokken. Dus dat je in een chatfunctie eigenlijk probeert snel met iemand contact te leggen. En dat gaat via internet binnen 8 minuten. Dus het lukt iemand binnen 8 minuten die jou nog niet kent om vaak met jou contact te leggen. Die maakt misschien een nepprofiel aan of die maakt een profiel aan alsof het lijkt alsof het iemand van school is. Dus ik ben gaan praten met die bedrijven, met Instagram en met Facebook en met TikTok. En heb gezegd, oké, tuurlijk wij als VVD zijn super pro-business en innovatie. Maar er moet een balans zijn tussen het internet kunnen gebruiken voor alle mooie dingen, maar ook je veilig voelen. En als we het hebben over de vraag die Jill stelde van, ja, hoe moet dat dan qua informatie en desinformatie? Want eigenlijk gaat het over, hoe weet je zeker wat je leest dat waar is? Dat is echt een heel erg groot probleem. Ik heb een paar jaar gewerkt voor Stichting Lezen en Schrijven. Dus we proberen heel erg mensen te helpen die niet goed kunnen lezen en schrijven. En COVID kwam en mensen gingen op Facebook kijken van, wat moet ik dan doen? En Hans die belde mij op en Hans zei tegen me, ik ben best wel bang, dus ik heb de televisie uitgezet. Want ik vond het heel erg moeilijk, die persconferentie. Maar op Facebook zag ik wat ik kon doen. Namelijk, ik zei, wat dan? Wat ga je dan doen? Toen zeiden ja, chloor drinken. Want als je chloor drinkt, dan krijg je geen corona. En dat meende hij echt heel erg. En toen had je van Trump gezien natuurlijk. Die was ik best geschrokken. En toen heb ik gezegd tegen Stichting Lezen en Schrijven, maar ook tegen het ministerie van Algemene Zaken en Hugo de Jonge, van we moeten beginnen met een campagne. Dat mensen echt weten waar hun informatie vandaan komt. En ook hier bij de Europese Unie, de Europese Commissie heeft heel veel projecten als het gaat om het tegengaan van desinformatie. Ook vanwege verkiezingen. Er zijn heel veel landen om ons heen die willen eigenlijk niet dat wij in een vrije democratie leven. Dus er is geld, er zijn ideeën, er worden ook aan jongeren gevraagd om mee te helpen. Dus dit is echt een heel groot probleem en echt ook een heel erg prioriteit in Brussel. En als je dan praat met TikTok of met Instagram of Meta, of tenminste, die horen bij elkaar. Hoe zit die erin in de wedstrijd? Denken die graag mee? Ja, die denken heel erg graag mee. Ze hebben ook mensen, dus ze hebben psychologen in dienst. Ze praten met jongeren, want ze weten natuurlijk wat jongeren leuk vinden. Maar tegelijkertijd, als je hen een beetje doorvraagt,
dan weet je natuurlijk dat het bedrijven zijn die geld willen verdienen. Die dus ook nadenken over speciale knopjes of speciale nieuwe dingen die superleuk zijn, die ik leuk vind, die jij leuk vindt, die jullie, alle mensen thuis leuk vinden, die verslavend zijn. En ik denk dat dat belangrijk is, dat wij hier aan tafel, als mensen die zich met wetten bezighouden, dat wij juist proberen de bescherming van de mensen online en tegelijkertijd gewoon plezier kunnen hebben online. Het is ook echt iets heel erg moois, internet. Ja, maar er geen vervelende filmpjes voorbij komen waarvan je denkt van ja, ik ben niet om gevraagd, wat moet ik daar nu godsnaam? Het is heel heftig. Ik ben zelf moeder van een jongetje van 4. Hij heeft nog nooit in zijn leven een iPad of een iPhone aangeraakt. Omdat ik zelf echt probeer hem nu nog te beschermen. Maar tegelijkertijd, ik wil niet dat hij straks buiten de boot valt. Jij bent ook een jonge vader. We willen natuurlijk wel dat onze kinderen gewoon opgroeien en weten hoe ze slim social media moeten gebruiken. Dus dat wordt echt een groot gevecht de komende jaren tussen ons, mensen die de wetten maken, en de grote social media bedrijven. En ik denk dat we eruit kunnen komen. Maar nu is die balans kwijt. Ja. Ria, hoe zit je daarin? Want je werkt natuurlijk ook gewoon voor Financieel Dagblad, hè, voor een bedrijf dat ook met nieuws komt. Waarvan je denk ik ook het gevoel hebt van ja, wij willen wel kunnen maken en schrijven wat we willen schrijven. Maar tegelijkertijd denk ik, zie je ook wel het gevaar van die desinformatie. Hoe kun je die balans een beetje in het oog houden? Het is heel moeilijk. Het is denk ik ook heel moeilijk, wat mevrouw Rinsma zegt over wetgeving. Het is ook heel moeilijk om dit in wetgeving vast te leggen. Want er is natuurlijk een hele dunne balans tussen wat is privacy. Hè? Je moet niet naar een systeem toe waarbij je straks, waarin mevrouw Rinsma niet een foto van haar kindje naar meneer Leenaerts kan sturen, zonder omdat mensen denken, oh, dit is een soort kinderporno, omdat het kindje toevallig in bad zit. Versus, je wil kinderen beschermen tegen verkeerde informatie. Je wil mensen ook voorlichten. Ik denk dat het is een gevecht, een zwaar gevecht. Ik vraag me af of het te winnen valt, eerlijk gezegd. Ook voor ons. Mensen willen ook gewoon soms niet horen wat desinformatie is. Dat voorbeeld van het coronaverhaal met die chloor is natuurlijk een heel goed voorbeeld. We hebben waarschijnlijk allemaal wel proberen met mensen in gesprek te gaan. Maar het is ook heel erg gepolariseerd nu. Dus ik ben heel lastig. Helemaal eens met mevrouw Kat. En ik ben ook heel erg trots op mensen in de journalistiek die inderdaad wel dag in dag uit werken om proberen echt de feiten te geven zoals ze zijn. En ik hoop ook echt dat jongeren, ik weet dat kranten heel erg ouderwets klinken, maar ik hoop echt dat de mensen thuis ook willen nadenken over investeer nou in journalistiek. En neem een abonnement en doneer geld. Dankjewel. Nee, maar echt waar. Als we zowel ook in lokale democratie, ook in Limburg, maar ook gewoon in Nederland en in Europa, als we geen goede journalisten meer hebben, dan inderdaad wordt het een gevecht die steeds moeilijker te winnen is. Dus ik zou heel erg zeggen, ook als liberaal, het is echt heel erg belangrijk dat je je mening kan uiten, maar je moet wel weten dan of die mening op feiten is gebaseerd. Ja. En dat is ook voor ons allemaal, voor journalisten, je herkent het ook vast, een groot probleem. Hè? Want ook als je probeert de feiten te geven, en ik probeer ook altijd in discussie te gaan met lezers die brieven sturen van ja, volgens mij klopt dit niet, volgens mij slaat het nergens op. Ik probeer dat echt te doen. Maar het is ook wel, het ontaardt soms ook in agressie. Dus ook daar zullen we met elkaar over in gesprek moeten. En ik weet dat de Nederlandse politiek er ook al mee bezig is. Hè, van hoe zorg je ervoor dat online bedreigingen van journalisten, van rechters, van noem eigenlijk het hele maatschappelijke middenveld maar op. Hoe je die beschermt. Maar ik denk dat we in een hele moeilijke jaren wat dat betreft tegemoet gaan. Want stelt u zich... We hebben sowieso al nog in een aantal Europese lidstaten gewoon waar de politiek zelf de grootste obstakel vormt voor de journalistiek. Hè? Journalisten die met massa's rechtszaken bestookt worden om hun werk maar onmogelijk te maken. Maar ik denk een van de dingen, want ik ben wel optimistisch in het feit dat we die strijd kunnen winnen. En het begint er heel erg mee dat je gewoon als regel moet hebben dat die platformen zoals Facebook, zoals X, voormalig Twitter, dat die ook gewoon een verantwoordelijkheid hebben. Ze hebben jarenlang hier gezegd, wij zijn slechts een platform. We hebben geen enkele verantwoordelijkheid voor wat mensen op ons platform doen. Wij zijn neutraal. Ja, en ze zijn niet, in die zin niet verantwoordelijk voor de inhoud. We zijn alleen de verspreider van. Dat is wat zij zeggen. Maar omdat zij bakken geld verdienen aan die inhoud en ook
alles in het werk stellen om de meest spectaculaire inhoud zoveel mogelijk te verspreiden, want dat levert de meeste interacties en dus het meeste geld op, zijn ze wel degelijk verantwoordelijk. En we hebben nu voor het eerst een aantal wetten aangenomen waarin ze die verantwoordelijkheid ook echt krijgen. En waarin er ook hele hoge boetes gekoppeld kunnen worden aan het gedrag van die platforms, als ze er niet voor zorgen dat in ieder geval mensen zelf enige vorm van controle hebben over wat ze allemaal te zien krijgen. Dat ze niet sommige boodschappen enorm versterken in die platforms om maar geld te verdienen. En ik denk dat dat een eerste hele belangrijke stap is om die strijd uiteindelijk op de lange termijn te winnen. Maar het gaat echt, moet zich echt nog bewijzen. Hè. Er zijn nog geen boetes uitgedeeld. En je ziet heel erg sinds het aantreden van Elon Musk bij X, het voormalige Twitter, dat het toch heel anders is geworden. Dat er veel meer agressieve tonen de boventoon zijn gaan voeren. Ook mijn tijdlijn staat best wel vol met veel negatievere informatie dan die ik voorheen zelf selecteerde, zeg maar. Dus wel degelijk is daar een duidelijke rol van zo'n eigenaar in feite in dit geval. Maar ja, het zal niet de eerste keer zijn dat Europa met regels komt over boetes en dat die worden aangevochten en dat die toch niet stand houden. Dus het blijft een heel spannend Ja, en ik denk verhaal. ook het belangrijk is dat we niet naïef zijn. Want jullie vertellen allemaal dat je TikTok gebruikt en dat je daar je nieuws vandaan haalt en hoe superleuk het is. Maar ik zal je heel eerlijk zeggen, ik gebruik geen TikTok. Het is gewoon in handen van China. En China is een land met heel veel economische voorspoed. En we doen heel veel zaken met China. Maar China is niet een land die net zoals wij Nederlanders of zoals wij liberalen gelooft uiteindelijk in een vrij land. Dus als je TikTok op je telefoon hebt, ja, dan moet je ook realiseren dat TikTok toegang heeft tot je data, tot je foto's, tot waar je bent. En dat is een stukje naïviteit die ik zelf ook best wel lang heb gehad. Mijn eerste baan was bij Google en ik dacht echt, oké, wauw, dit is echt heel erg gaaf. Ik mag voor Google werken. Maar terwijl ik daar werkte, dacht ik ook, ja, maar het is ook belangrijk dat wij wetgevers en inderdaad ook de journalistiek, dat we met elkaar gaan nadenken over hoe kan je nou een goede balans vinden. Ja. Jill, heel lang antwoord. Maar zit je trouwens zelf op TikTok of niet? Wel op, maar ik plaats zelf niks. Nee, oké. Maar we hebben net geleerd natuurlijk in het Europees Parlement, tenminste hebben gezien toen jullie er waren, van de fractievoorzitters op een gegeven moment, die geven aan hun achterban wat betreft het stemadvies duimpje omhoog of een duimpje omlaag. Ja. Kun je er iets mee wat je gehoord hebt hier aan tafel? Ja, zeker, Geef je een duimpje zeker. omhoog? Ja, zeker een duimpje. Heel goed, we hebben weer iets geleerd vandaag. Tot zover, ja, we gaan naar een ander onderwerp, heel ander onderwerp. Want we zitten vandaag hier in Brussel natuurlijk, de stad die ook een paar weken geleden werd opgeschrikt door die moord op 2 Zweedse voetbalsupporters bij de wedstrijd van België tegen Zweden, waar iedereen nog altijd een beetje van in shock is. Het gebeurde door een Tunesiër die illegaal in België was en, zo bleek later, waarvoor België ook expliciet gewaarschuwd was. En het bracht zelfs de minister ertoe om af te treden. En nu wordt op 800 meter van deze plek tijdens de Europese top gesproken over migratie in Europa, over de voordelen die het brengt, maar ook over de pijnpunten. En één van die pijnpunten is vertrek van mensen die geen recht hebben op verblijf in Europa. Ook daarover worden deze dagen afspraken gemaakt in een heel taai dossier. Ja, en Jeroen Leenaars houdt zich daar aan een poosje mee bezig. Waar zit het pijnpunt toch in dit verhaal dat al zo lang heel moeilijk is? Nou, het pijnpunt, als je het over terugkeer hebt, is het gewoon op dit moment dat er maar heel weinig mensen die in Nederland of in andere Europese landen te horen krijgen: je komt niet in aanmerking voor asiel, je moet terug naar het land waar je vandaan komt, dat de grote meerderheid gewoon blijft. Wij op dit moment in Europa gaat 22% van de mensen die uitgeprocedeerd is daadwerkelijk terug naar het land van herkomst. Dus 4 op de 5, de mensen die hier eigenlijk niet zouden mogen blijven, blijven alsnog. En dat legt een enorme druk op alle procedures, op de opvangcapaciteit in heel Europa. En het morrelt ook heel hard aan het draagvlak wat we ook in Nederland nodig hebben om juist te zorgen en de mensen te helpen die onze hulp echt nodig hebben. En nu is dat weer heel erg in het nieuws gekomen omdat zowel de aanslagpleger in Frankrijk, in Arras, die een school en een leraar vermoordde, en de Tunesische terrorist die hier in Brussel twee mensen doodgeschoten heeft, waren beide asielzoekers die te horen hadden gekregen: je komt niet in aanmerking voor asiel, je moet terug. En omdat we er niet in slagen die mensen ook daadwerkelijk te doen terugkeren, kunnen dit soort situaties ook ontstaan. Dat wil niet zeggen dat iedere asielzoeker die blijft een veiligheidsrisico is. Hè? Maar door deze 2 incidenten, door deze terroristische aanslagen, staat het nu wel weer hoger dan ooit op de Europese agenda. Er wordt een tijdje natuurlijk over gesproken. Het probleem is bekend. Ja. Altijd moeilijk om mensen terug te sturen. Is er nu initiatief, momentum om daar verandering in te brengen?
Ja, er zijn eigenlijk 3 dingen die je moet doen, denk ik. Eén is de wetgeving in Europa op orde brengen. We hebben een terugkeerrichtlijn, zoals die heet. Die is oud, die moet gemoderniseerd worden. Die moet ook meer instrumenten geven aan lidstaten om daadwerkelijk mensen terug te sturen. Daarnaast moet je als Europa veel beter samenwerken. We zien nog steeds te veel als het gaat om contacten met andere landen. De Spanjaarden die zijn goed met de Marokkanen. De Italianen die kunnen weer goed met een ander land. Maar er is geen Team Europa aanpak waarbij je de gezamenlijke kracht van 27 lidstaten inzet om afspraken te maken met andere landen. En dat is het derde punt. Je moet afspraken maken met andere landen, met landen van herkomst, met landen van doorreis, om ervoor te zorgen dat mensen allereerst niet naar Europa komen op illegale wijze. En als ze toch gekomen zijn, dat ze teruggestuurd kunnen worden naar de landen waar ze vandaan komen. Ja, er zijn nu initiatieven in nationale wetgeving, onder andere in Duitsland. Hè. Daar wordt toch fors gekeken van hoe kunnen we dit probleem oplossen. Ria Katja, weet dat er op dit moment wordt gesproken ook op die Europese top over migratie. Hè, een belangrijk onderwerp. Zit daar perspectief? Nou, er worden vandaag geen beslissingen verwacht. Kijk, elke top al jaren gaat eigenlijk in feite ook voor een deel over migratie. Migratie is echt het Europese onderwerp wat in alle landen een groot probleem is. Waar veel landen zich zorgen over maken of ze nou veel migranten hebben of niet. Sommige landen hebben weinig migranten, maar die willen ze niet. Dus die vinden het ook een groot probleem. Onder meer staat terugkeer nu hoog op de agenda. Er wordt ook al jaren over gesproken. Want het grootste probleem, je hebt het nog niet benoemd, is dat heel veel landen willen hun inwoners helemaal niet terug. Waarom willen ze die mensen niet terug? Omdat het geld dat de mensen hier verdienen, waarschijnlijk allemaal zwart en dergelijke, en terugsturen naar hun thuisland, naar hun familie thuis, is vele malen hoger dan de ontwikkelingssamenwerking die wij sturen, de ontwikkelingshulp die wij sturen naar die landen. Dus de regeringen kijken ook gewoon bruto netto naar het verhaal van wat levert het ons op? Nou, het levert ons mooi op dat die familie geld krijgt die ze dus in het land investeren. En waarom zou je ze terugnemen? En kijk, er zijn natuurlijk ook enge types waarvan landen misschien ook wel denken, die hoeven we hier ook niet. Ja, het is een groot probleem. Er wordt natuurlijk ook al jaren gepraat. Ook bij elke top staat het weer in de conclusies. We gaan nu echt afspraken maken met landen om terug te nemen, om te zorgen dat ze überhaupt niet vertrekken vanuit die landen. Ja, er zijn uiteindelijk maar heel weinig terugkeerakkoorden nog altijd gesloten. En de terugkeerakkoorden die er zijn, lopen ook niet altijd lekker. Deze zomer is natuurlijk de Tunesië-deal gesloten. Ja, dat is nou niet bepaald tot nu toe een daverend succes. Dat wordt ons verteld dat dat nog gaat komen, ook door de partij van meneer Leenaerts. Maar eerst zien dan geloven, zullen we maar zeggen. Ja, eerst even naar het feit dat het geen nieuw probleem is. Het speelt natuurlijk al jaren, onder andere ook in Echt en een Weert, waar een AZC was, waar veel vluchtelingen worden opgevangen die mooie, grote toegevoegde waarde hebben voor de gemeente, maar waar ook een aantal asielzoekers zat dat voor veel overlast zorgde en daarmee ook het draagvlak voor die andere asielzoekers, voor die andere vluchtelingen aantasten. Burgemeester Jos Heijmans was daar heel fel in destijds. En dit waren de sentimenten destijds in Echt en Weert. Als ik het nou vertel, dan bibber ik nog. 'S'nachts, de room kapot. Dat had hij getrapeerd. En die hebben ze dan gevat. Maar ja, enkele uren naderhand liepen ze weer los. Nee, ik zag hem lopen en toen riep de politie dat ik weg moest blijven. Want ze meenden dat hij een mes bij zich had. Ja, maar in het begin was het niet zo erg. Er waren meer gezinnetjes die er zaten. Maar nou zit allemaal die jeugd die zit er nou. En die doen dat. Een gezinnetje met kinderen die hier langskomen. Nou, dat durf ik mijn hand voor in het vuur te steken, dat die het niet doen. En wat ik nog erger vind eigenlijk, is dat we daarmee het draagvlak voor echte vluchtelingen verliezen. En je moet die heren die strafbare feiten plegen gewoon in een besloten AZC zetten, zodat ze geen strafbare feiten meer kunnen plegen. En als we dat niet doen, blijven we gewoon in een vicieus cirkeltje rondlopen. Ja, dat was inderdaad Jos Heijmans, destijds burgemeester van Weert. Catharina Rinsema, het is niet uw dossier, maar uw partij natuurlijk profileert zich er wel heel nadrukkelijk mee. Waar moeten we op hopen straks qua afspraken? Ik ben wel optimistisch. Ik ben iemand die gewoon altijd gelooft dat we uiteindelijk een oplossing willen vinden. En ik kan me voorstellen als ik nu naar de reacties kijk van de mensen die heel erg te maken hebben gehad met overlast. En die mevrouw zei het net ook heel erg goed, van als het om gezinnen gaat, mensen met kleine kinderen, dan is het een heel ander verhaal. Het is ook wat de burgemeester zei. Het ondermijnt het draagvlak voor echte vluchtelingen. Ik denk dat iedereen in Nederland en ook hier aan tafel en in de zaal en de mensen die kijken, natuurlijk willen we mensen uit oorlogsgebieden opvangen. Als je ook ziet wat Nederland heeft gedaan voor de mensen uit Oekraïne,
Dat is echt hartverwarmend. En het is niet makkelijk. Het is net zoals mevrouw Katz al zei. Het wordt in elke EU-top weer gezegd. U weet ook dat het heel moeilijk is om met 27 landen beslissingen te maken. Omdat er op dit moment de stem van ieder land nodig is. Dus dat is echt iets wat de VVD ook wil veranderen. Zeker als het gaat om migratie. En ik weet dat er over de Tunesische deal wordt gesproken met verwachting van we moeten nog maar zien. Aan de andere kant denk ik dat het wel uniek is dat we een leider hebben, een premier, Mark Rutte, die nu 13 jaar lang al in Nederland premier is en in Europa toch ook een van de allerlangste mensen is die zit. Die wel zegt we moeten vooruit. Dus ik denk heel belangrijk is, dat zul je ook in ons verkiezingsprogramma zien. Dat zie je inderdaad ook bij de politie op televisie. VVD is wel heel erg duidelijk van mensen die recht hebben omdat ze oorlogsvluchteling zijn. Daarvoor is het verdrag bedoeld. Mensen die geen recht hebben om hier te blijven. Die daarmee ook het draagvlak ondermijnen. En dat zie je ook in Nederland. Want je ziet dat het heel erg moeilijk is nu voor andere mensen die hard werken. Die een baan hebben, die graag een huis willen hebben. Die graag een mooie start willen maken in hun leven. Het heel erg lastig is als je er dan niet uitkomt. En als die puzzel niet goed gelegd kan worden. Dus ik denk dat het heel erg belangrijk is dat wij ook als Europese politici echt ons heel erg aantrekken van dit raakt de mensen. En het raakt je als je buurt verandert. En het raakt je als je echte oorlogsvluchtelingen wilt helpen. En dat lukt niet omdat er een stelletje is die het gewoon verpest voor de rest. Ja, u refereert aan Mark Rutte natuurlijk. VVD heeft ook heel vaak de minister geleverd natuurlijk juist op dat dossier. De politiek wil is wel duidelijk, maar waar strandt het dan? Waarom kan niet opgelost worden? Ja, mag u aan meneer Lenaerts vragen, dat is zijn dossier. Maar dit is ook voor Nederland wel een punt. Hè? Want dit was 3 jaar geleden, denk ik. Ja. Dat we Jos Heijmans hoorden over overlastgevende asielzoekers. En dat is een relatief kleine, een relatief goed bekende groep. Die het verpest voor een hele grote groep andere mensen. En wat hij zegt, je moet die apart op in een gesloten AZC moet je die opvangen. Dat is ook al iets wat we in Nederland al jaren willen doen. Maar dan komt de crux. Welke gemeente in Nederland is bereid om een AZC voor overlastgevende asielzoekers te ontvangen? En dat mag Erik ook van niet, den Burg. hè? Je mag ook niet mensen die echt niet terug kunnen, waarvan in dit geval ook vaak Marokkanen. Dat zegt het land van wij willen ze niet terug. Dan mag je ze ook niet jarenlang opsluiten. Nee. Dus Er zijn regels voor hoe lang je mensen in detentie mag plaatsen. Maar hier gaat het vaak nog niet eens om uitgeprocedeerde asielzoekers, maar om mensen die nog in de procedure zitten en overlast veroorzaken. En dan kom je bij, dan moet je die in Nederland ergens plaatsen. Erik van den Burg, de staatssecretaris van de VVD, loopt al jaren echt het vuur uit zijn sloffen om dat te realiseren. Krijgt daarbij niet veel hulp van de VVD zelf in de Tweede Kamer natuurlijk, wat heel jammer is. Want je moet het uiteindelijk allemaal oplossen. Wij roepen hier in Europa, ook als Nederland, we kunnen niet accepteren dat iedereen in Nederland opgevangen wordt. We moeten het verspreiden, verantwoordelijkheid in Europa. Dan moet je dat in Nederland ook gaan doen. Ja, duidelijk. We gaan naar de scholieren die hier aan tafel zitten van Groenewald in Stein. Want die hebben een hele maand lang moet ik zeggen, gestudeerd op Europa. Ik was er afgelopen week, kon even meekijken. En dat was echt een hele inspirerende sessie. Er werd gekeken naar de betekenis van Europa. Op welke gebieden, welke dossiers zijn de mensen in Europa, de politici, nu relevant. En het werd gepresenteerd door deze meneer die hier nu ook in het publiek zit. Die zei van ja, het is eigenlijk een soort instrument. Iedereen speelt een eigen instrument. En de truc is juist om dat nu samen mooi te laten klinken. Dat is Europa. Dus gaan we naar Quinn, want die had ook een vraag nog juist over Europa. Veel actualiteiten natuurlijk die op dit moment relevant zijn hier in Brussel. Waar wil jij wat voor vragen? Ja, mijn vraag gaat over het conflict, wat we nu natuurlijk heel actueel is tussen Israël en Palestina. Want ik vroeg me eigenlijk af hoe Europa ervoor gaat zorgen dat de situatie in het Gaza-gebied niet verder escaleert. En hoe groot denken jullie dat de invloed van Europa hier überhaupt nog in is? Heren, dame. Ja. Nou, laat ik allereerst beginnen met wat we op televisie hebben gezien. Is denk ik wel echt een van de meest barbaarse dingen ooit. En als je met Joodse mensen praat, wij hebben misschien niet zelf de Tweede Wereldoorlog meegemaakt, maar die vergelijking wordt wel gemaakt. Dat het nog nooit op 1 dag zoveel Joodse mensen sinds de Holocaust overleden zijn. En ik denk ook wat we nu zien op televisie, gewoon al het leed. Ik zei al, ik ben moeder, jij bent vader. Dat raakt je echt heel erg. En dan vraag je inderdaad af, wat kan ik doen? Of wat kunnen wij doen in de politiek?
En de vraag van Quint is heel erg terecht van wat kan Europa doen? En ik denk dat Europa heel veel kan doen. Allereerst heeft Europa gezegd, we gaan noodhulp geven aan alle mensen in Gaza die op dit moment lijden. Dus we hebben al het geld verdriedubbeld. Dus dat is echt verdrievoudigd, sorry. Dus er gaat geld naartoe. Wat we ook hebben gedaan vorige week in Straatsburg, en dat is echt uniek. We hebben een resolutie, dus dat betekent we hebben een soort afspraak aangenomen met een hele brede meerderheid van allerlei verschillende landen en groepen en politieke families bij elkaar. Dat is nog eigenlijk in de afgelopen jaren in het Europees Parlement nooit gebeurd. Waarin we echt heel erg hebben gezegd, dit is wat wij als Europees Parlement zien als toekomst voor Israël en voor de Palestijnse gebieden. 2-staten-oplossing, natuurlijk Hamas als terroristische organisatie niet. En ook dat we hebben gezegd, en dat vindt de VVD ook heel erg belangrijk, we willen een humanitaire pauzeknop. Dus dat is denk ik allerbelangrijk. Wat kan Europa ook doen? Wij geven heel veel geld aan de Palestijnse gebieden. Het geld moet niet gaan naar schoolboeken waarin er opgeroepen wordt tot haat, waar er opgeroepen wordt om terrorist te worden of martelaar te worden. Dus dat soort dingen willen we absoluut niet. We willen ook dat er geen enkele euro naar Hamas gaat. Hamas is gewoon een terroristische organisatie. Maar ja, we willen natuurlijk de mensen in Palestina en in Gaza helpen. Ik denk dat dat heel erg belangrijk is en dat Europa, onze president Metsola, dus president van het Europees Parlement, is meteen daar naartoe gegaan. Als je kijkt naar onze premier Mark Rutte, die is meteen daar naartoe gegaan. Ik denk dat dat wel aangeeft hoe Europa, maar ook hoe Nederland en hoe de VVD echt heel erg graag wil dat er een oplossing komt voor dit hele moeilijke verhaal. Ja, mensen profileren zich inderdaad, maar tegelijkertijd, Ria Katz, merk je ook wel, er is ook wel heel veel oneenigheid in Europa van ja, waar moeten we nu gaan zitten in dit politieke mijnenveld? Ja. Er is met toch wel wat onderhandelen, moet ik zeggen. Vorig weekend, 15 oktober, toch nog een gezamenlijk statement tot stand gekomen van de 27 lidstaten. En dat houdt heel kort in van, we moeten Israël steunen. Israël heeft het recht op zelfverdediging, maar wel binnen de grenzen van het humanitair oorlogsrecht. Dus geen burgerdoden of dat zoveel mogelijk probeert te voorkomen. Het afsluiten van Gaza staat ook in die verklaring. Dus dat er geen voedsel binnenkomt, geen brandstof, dat mag niet. Dat moet ook verholpen worden. Die verklaring is er. Die is dat weekend nog bij elkaar onderhandeld, omdat Ursula von der Leyen samen met inderdaad voorzitter Metsola van het Europees Parlement meteen naar Israël is gevlogen en daar een voor veel lidstaten iets te pro-Israël verhaal heeft gehouden. Ze waren helemaal geschokt door al die vermoorde mensen, wat natuurlijk ook absoluut verschrikkelijk is en sterk veroordeeld moet worden. Maar ze hadden volgens sommige lidstaten te weinig oog voor de Palestijnse slachtoffers, voor het Palestijnse leed. En er werd ook eigenlijk gezegd van het Palestijnse leed wordt voornamelijk veroorzaakt door Hamas. Nou is Hamas ook bepaald geen leuke club. Mevrouw Rinsma zei het al, het is een terroristische organisatie volgens de Europese Unie en volgens de Verenigde Staten. Maar de bombardementen zijn ook duidelijk, die worden niet allemaal door Hamas gedaan. Dus en je ziet heel duidelijk in Europa welke lidstaten een enorm schuldgevoel hebben vanwege de Holocaust, vanwege de moord op 6 miljoen Europese Joden. Dat zijn dus met name natuurlijk Duitsland en Oostenrijk. Die zijn heel pro-Israël, uit schuldgevoel. Tsjechië ook in mindere mate en Nederland ook. Hè. Nederland heeft natuurlijk ook weggekeken hoe 75% van het Nederlandse Jodendom is vermoord in Polen. Dus de houding in die landen is echt, we moeten achter Israël blijven staan. En in landen waar de Holocaust geen rol heeft gespeeld, zoals in Ierland, dat is nooit bezet geweest door Duitsland. Zoals in Spanje ook nooit bezet door de nazi's, is het toch meer van, nou, we moeten ook kijken naar het Palestijnse leed. Dus dat ga je vandaag ook dus weer zien op die Europese top. Van hoe gaan we het doen? En er wordt nu heel erg gesproken over hoe zorgen wij dat er toch hulp naar Palestina kan komen, naar Gaza, naar de Palestijnse gebieden, zodat die mensen ook geholpen kunnen worden aan brandstof, aan voedsel. En doen we dat door middel van een pauze, doen we dat door meerdere pauzes, gevechtspauzes, zodat inderdaad hulpverleners naar binnen kunnen en trucks. En het lijkt me eerlijk gezegd de juiste toon. Ik denk dat als Europa te veel aan de ene of aan de andere kant gaat zitten, dat je dan, en Amerika is natuurlijk al heel pro-Israël, dat je dan het conflict echt kan escaleren. En we hebben al een enorm conflict wat ook niet vergeten mag worden, Oekraïne. We zitten echt niet te wachten op nog een groot conflict waar ook Iran bij betrokken kan worden, of Libanon, of noem het op. Dus het is echt een hele gevaarlijke situatie, eerlijk gezegd, op dit moment. Ja, een grote wereldpolitiek, dus die zich dus ook vertaalt
eigenlijk op landelijk en regionaal niveau, waar het ook gewoon speelt in scholen, bij bedrijven, waar er bijna niet aan te ontsnappen is. Bijvoorbeeld ook bij Benoit Wesley, die op het moment dat die aanslagen plaatsvonden in Israël, hij daar zussen en onder andere ook zijn zoon had zitten. Hij kijkt er op deze manier naar. Er is oorlog. Er is vanmorgen, vertelde mijn zus net, op hele korte afstand van waar zij woont weer een raket ingeslagen. Waarom moeten mensen andere mensen dooien? Hebben we niet genoeg geleerd? Je weet wat daar aan het gebeuren is. Ja, je probeert het gevoel... je probeert er niet aan onderdoor te gaan. Ze hebben laten zien, Israël bestaat nu 75 jaar, dat ze niet in staat zijn tot een langdurige vrede te komen. Als je 78 bent, dan heb je meer realisme dan hoop. Ja, treurig, een beetje cynisch natuurlijk ook, Benoit Wesley. Jeroen Leenaars, hoe kijk je daarnaar? Maar dit is wel inderdaad een hele hoe zeg je dat, indrukwekkende opmerking. Als je meer realisme dan hoop hebt, dan heeft Benoit dus eigenlijk de hoop opgegeven. En ik denk dat het heel belangrijk is dat wij met z'n allen nooit de hoop opgeven. En ik denk de samenvatting die Ria gaf, dat is een hele belangrijke. We moeten natuurlijk het recht van Israël op zelfverdediging, verschrikkelijke aanslag, verschrikkelijke beelden, die je nooit meer zal vergeten. En tegelijkertijd zie je ook in Limburg, ook in Nederland, heel veel mensen vanuit de Palestijnse regio's die ook heel bezorgd zijn om kinderen, neefjes, nichtjes, ooms, tantes, zussen die nu in de Gaza vastzitten en waar we een oplossing voor moeten vinden. En ik denk dat het heel belangrijk is dat Europa die rol probeert te pakken. Daar moet Europa eensgezind zijn, anders lukt het nooit. En het is heel belangrijk dat je naar de bredere regio kijkt ook. Daar is ook aandacht voor. Nu bij de top, help ook landen als Egypte, die ook heel veel extra problemen nu krijgen vanwege het conflict. Daar help de mensen in Libanon, help de mensen in Jordanië. Ik denk dat we in het verleden heel vaak de fout gemaakt hebben als Europa en ook als Nederland, door pas ons met de zorgen en de problemen in die landen bezig te gaan houden op het moment dat migranten vanuit die landen naar Europa toe kwamen. Als we dat nu een keer een aantal momenten daarvoor doen en echt oprecht die mensen proberen te helpen, dan kun je uiteindelijk voor de hele stabiliteit van die regio, en dat is ook voor Europa belangrijk, een hele goede zaak doen. Ja, de discussie is natuurlijk ook heel erg moeilijk. Ga je erin gaan? Ja, ik ben wel geraakt door wat er net op televisie werd gezegd. Omdat het precies laat zien dat we ook in Nederland en ook in Limburg, dat we er allemaal heel erg mee worstelen. En ik denk het allerbelangrijkste is dat je met elkaar in gesprek blijft. En dat je dus zegt, hé, jij denkt er zo over en je mist die familieleden of je maakt je zorgen over dat. Zullen we toch een kop koffie of thee drinken en met elkaar praten over wat je raakt en wat je bezighoudt. Er zijn echt mensen in Nederland en ook in Limburg die gewoon nachtmerries hebben over mensen die ze missen of die ze niet kunnen bereiken. Voor alle kanten van dit conflict. Want in een oorlog ken je alleen maar verliezers. En ja, zoals mevrouw Kat zei, Israël heeft heel duidelijk het recht op zelfverdediging. Tegelijkertijd voor Nederland en voor de VVD, natuurlijk wil je Palestijnse mensen niet zien lijden en wil je dat er een oplossing komt. Maar je ziet dat het nu super gevoelig ook in Nederland ligt en ook in Limburg. En dat raakt men, denk ik, blijf wel met elkaar in gesprek gaan. Ja. Want het is wel je buurman, het is de persoon op school, het is je collega op werk, het is overal. Ja, en dat maakt het natuurlijk moeilijk, hè, die polarisatie. Westerborklezing bijvoorbeeld werd afgelast. Ja. Dus we kunnen meteen even vragen aan de mensen van school die erover gaan. Tim Ploem bijvoorbeeld, u bent docent bij Groenewald. Dit soort dingen komen dan voorbij. Je moet op een of andere manier toch bedenken van ja, hoe gaan we daar nu mee om? Als school, als leraar, als docent, geschiedenis zet je in een perspectief. Wat doe je ermee? Hoe gaat u ermee om? Het Israël-Palestina-conflict is een beladen onderwerp. Ik denk dat je voor jezelf moet afvragen van, weet ik er genoeg van? Anders moet je gaan inlezen natuurlijk. In 2016, 2017 ben ik in Israël en Palestina geweest. 2009 in Oekraïne. Dus ik heb me van tevoren wel al ingelezen. En toevallig, ik heb hier ook leerlingen van V6 aan tafel in het publiek zitten. En ik moest één vrijwillig thema kiezen vorig jaar. Voor nu in september te behandelen. En dat was toevallig Israël-Palestina geworden. Ja. Dus wij hebben het er al een beetje over gehad. En dan gaat het vooral over de voorgeschiedenis. Dus je begint ergens in de eind 19e eeuw.
Je behandelt dat op grond van het sionisme, maar ook nationalisme in Europa. De Eerste Wereldoorlog, de crisisjaren, de Tweede Wereldoorlog met de Holocaust. Je legt uit wat die verdieping is. En zo komen de leerlingen meer te weten over die complexe geschiedenis. Dat het niet zomaar, makkelijk uit te leggen. Ja. En ik probeer ook van tevoren, voordat ik begin, heel duidelijk te zeggen van we gaan iets beladen, iets moeilijks bespreken. Als je hier emotioneel te hoog in zit, als het je raakt vanwege familiebanden of religiebanden of wat dan ook, geef dat aan. Ja. En dan komt het eigenlijk meestal wel goed. En voor wat betreft het informeren van die studenten, hè, want het gaat dan echt op inhoudelijk niveau. Merkt u dat de studenten, de leerlingen er open voor staan? Ja, er zijn altijd leerlingen die het minder interessant vinden. Er zijn leerlingen die het heel interessant vinden. En dan moet je een middenweg in vinden. Dat zul je altijd hebben met elk onderwerp. Maar als het de actualiteit raakt, dan zie je wel meestal dat de interesse toch wel hoog ligt. Ja. En dat was ook bij corona en de Oekraïne. Ja. Ik heb wel echt heel erg veel respect voor de mensen op school. Want het is echt niet makkelijk. Omdat er superveel speelt, wat mevrouw Katzel zei. Er is oorlog op heel veel plekken in de wereld. En dat breng je ook gewoon in de klaslokaal. Of dat voel je thuis of spanning. En als ik het ene TikTok-filmpje zou bekijken... Ik heb dus geen TikTok, maar stel met de mensen die hier in de zaal zitten. Ja, met Jill. Jij hebt hier een TikTok-filmpje en het zegt misschien A. En dan heb je daar een TikTok-filmpje en het zegt misschien B. En ik kan me voorstellen dat het gewoon heel erg verwarrend is. En dat het fijn is om dan naar school te kunnen gaan... met vrienden, met familie, maar ook met je leraar... gewoon te praten over van, ja, wat is dit dan? En het is de kracht van leraren. Mijn moeder heeft zelf 30 jaar in het onderwijs gezeten... mensen het in een context kunnen plaatsen. En daarom is het gewoon superbelangrijk dat jullie dat durven doen. En dat je ook gewoon, je mag die emoties meenemen in het klaslokaal. Want oorlog is gewoon heel erg heftig. Ja, en daarom is het ook fijn dat we er hier op deze plek met jullie, maar ook in jullie bijzijn, over kunnen spreken. We zijn langzaam aan het einde gekomen van het programma. Catharina Rinsema, Jeroen Leenaars, Ria Katz, hartstikke bedankt voor jullie komst. Dames en heren van Groenewald, hartstikke bedankt voor jullie komst. Natuurlijk hele goede terugreis nog. En ik ga u verwijzen naar de uitzending van volgende maand. Staat al een beetje in het teken van de verkiezingen, want die komen eraan in Nederland natuurlijk in november. Maar 8 maanden later ook in Europa. Dus weten we, hebben we ook geleerd vandaag met iedereen van Groenewald, wordt super spannend. Ik bedank u voor het kijken. Ik wens u een hele fijne avond volgende maand. Dag.